zo alle dagen met de auto's aan de gang? Ja, als er een auto binnen wel vanzelf, hè. Ja, dan ben ik er wel mee bezig, ja. En heb je nog wat drukte? Nou, dat gaat wel. Ja, nou heel erg ben ik wel druk, want ja, je kan ik bijna net zo goed voort, hè. Je kan er net zo goed op uit, om het zo maar te zeggen. Nee, dat gaat het wel, ja. En nou ben je de eerste sloper die ik jongen heb met nagellak op. Ja. Ja, dat maakt van de vriendin, hè. Ja, en dat denk ik wel. Maar je hoort wel van een beetje kleur en wat glitter. Ja, dat denk ik ook. Ja, maar... Als je goed met me kon kennen, dan wat maak ik dat een goed, ja. Zeg je dat al? Nee, je zit er dan wat. Goed maken, dat zit je soms al in, hè, ja? Dan kom ik erin en dan, nou, meneer van het shirt zit er door tegen, hè? Ja, die doe ik even dicht. Ja, shirt. En dan heb ik het zo. Ja, zeg, ik ben Akkie. Akkie de heks. En dan moet ze luidje uit. Zo is het. Dat soort dingen, ja, is toch leuk. Zo dat. Ja? Ja, die man die neemt toch alles op, hè? Ik moet er om denken wat ik zeg en wat ik doe. Nou. Ja, een verklaringsbureau is vergeten, ja, ik heb me net gillen. En klopt het dat je nooit nog een bijnaam hebben? Muppet, ja. 24 jaar bij Ram. Dan kwamen die een paar jongens, die zijn er liefst wat op een Muppet. Nou, ik denk, die mag je namelijk maar gewoon houden, mag ik dat goed. Maar had ik jou zo praten hier en ik jou zo luisteren, je hebt wel willen in het leven. Jawel. Ja. Ja, dat zeg ik, maar we graag een beetje humor. Net al dat trieste gedoe al, ja. No? Oh, nee, dat hoorde ik net, no? Had je zeggen nooit nice, dan is de laatste 10 wel een trieste bedoeling. Ja, ga je dan naar Parijs met die derde al, dat is zeker een trieste bedoeling, ja. Met die mensen dan nou al, ja. Nou, dan, hoe krijg je dat in een kap, hè? Ja, dat is wel wat, ja. Wie ben er dan net van af? En rek het jou dat ik soks? Nou, nee, ja, trek het. Ja, ik vind het blij natuurlijk. Maar ik sta er net dagelijks bij stil, ja. Jawel? Ik net, ja. Ik zit er net dagelijks bij stil. Ja, je wordt er elke keer beroemd herinnerd natuurlijk, hè. Elke dag weer. Het is heel erg natuurlijk, hè. Laten we dat leven voor optellen. Het is net een kleinigheid. En wie bent er nog lang net? Maar dan is het goed dat je ze nou en dan eens even een geintje gaat, even wat willen gaan. Juist, ja. Ja, zo dat, ja. Ja. Ja, nou, het maar kennen. Maar mij hoort, maar als je een trieste beweging hebt, die heeft hoor, dat ook niet weet. Goedemorgen. Wat ben jou er betierd bij? Wat ben jij er, hè? Ik zie daar ergens. Je moet je maat betiert bij. En wat heb je voor wat bij je? Oh, de jeugd is aan het verbouwen mijn huis, dus, en dan moet je hard het voortbrengen, hè? Zo werkt dat. Ik ben er niet eens wat er al hierop laat, je. Ja, tapijt ook en naar het kast en nog wat rommel. Ik had het net als jong. Het zal nog wel van de vorige bewoner geweest zijn, denk ik. En wat gediend, zeggen? Ja. Ja. Dus, nou, dit keer voor, dus er zal alleen wel na in komen, hè? Ja? Ja. Nee, hoe zijn dan maar Annette? Dus, Ik weet het net. Ja, toch. Ja, wat vind jou? Alles nee? Ja, net. Ja? Oh, daar had ze voort en alles nee. Ja, Sardien jou dat ik? Poging tot. Ja, maar je moet er maar eens betijd bij wijzen, hè? Ja? Nee, de koffie hoor je niks meer te doen, want als je dan het werk naar dingen, dan hoeft het er meer. Ben je dat zo? Nou, dat is mijn mening.
Je bent er altijd betierd bij. Ja. Ik zie het voor een mooie oude saai met de keukentafel. Nee, dat Bakje meen je koffie. niet. Ja. Het is snel te mooi. Ja, en? Ja, doe maar. Jelwe zei ze nog een koffie. Ja, Janne. Maar op thee erbij. Dan ga je de hele dag voor je en dan kun je weer doen. Als je hem hand mee onder praat, die kom je aan net weer bij, hè? De brood met mijn vet. Ja. Of zet de koffie aan op, voordat ik doe.